want to continue my build. Boom, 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 boom. Bom, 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 bom. Ik was even kijken, ik was nog niet klaar. Very like I'm not done. Nee, ik weet niet. Ik zal eigenlijk proberen zoveel mogelijk hier aan te doen. Natuurlijk. Maar, hoe moet ik dat nou zeggen? Ik denk dat ik gewoon Bennett gewoon vrij kaal hou. Gewoon dat iedereen, de mensen die het dan downloaden in principe, er wat chics van kunnen maken. Zou dat dan gaan, dit zo? Nee! Ja. Zet die eens daar. I don't know. Nee. Nee. Nou, laten we gewoon even doorbouwen. Hebben we die zeg ook uit? Wat was dat? Deze, ja. Hebben we die zeg ook aan? Jong. Oh my god, dit muziekje gaat mij weer gek maken. Daarom zijn wij gek. 5, wat is dat nou? 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ja. 9. Maat. Why you like this, vriend? Huh? Nee, jong. Wat is dat voor gek spel? Nee, dat is echt onzin. Kappen nu. Kun je ook nog schuin gaan of wat? Oh, shit. Nee, jong. Huh? Wat is hier nou los dan? Wat gaat hier nou fout? Nee, dat kan echt niet. Dat is echt onzin. Joing. Oh, wat een onzin. Nou maar zo. Ja, dan zet hem zo neer, helvend. Wat een huilspel, hè. Moet je zien, heb je daar zo'n split in? Hoe slaat dit op? Dit spel knettergek. Ja, gek. Bam, bam. Nee. Kijk, hier kan ik wel aansluiten. Daar gaat hij niet over ruilen. Oké. Even kijken. Wat als ik nou gewoon deze dan hier neerzet? Huh? He is not connecting. Oh my god. Wat is echt stom. Moet je nou gewoon je hele fucking creatie anders bouwen? Wat een dom spel. Nee, hoe is dat dan? Deze muren zijn toch allemaal even hoog? Wat is dit nou voor gezeik? Ik ga niet overnieuw beginnen, klaar. Ik sla daar klaar dat ik nergens op. Ik moet er gewoon aanzetten. Ja, aan, waar heb je het over? Waar heb je het over? Het zijn gewoon dezelfde dingen. Oh, gaan we nou zo beginnen? Ik klik naar deze aan. Kom, hé. Doe eens niet zo dom. Daarom zeg ik ga weg. Waar ik nu mee? Ja, waar ik nu mee? Ja? Oh yeah. Kijk, en dat wil hij dus wel. Dit spel is echt dom. Hij wil gewoon alleen maar doen wat hij wil. Nee. Kijk, hier zegt hij. Ja? Oh, kijk. Ja. Doe gewoon wat je wilt. Ja. Ja. Kijk, dat doet hij dan wel. Snap zo.
dit spel, ja, is gewoon knettergek. Krijg het niet gered, daarom is die niet af. Doe je mee? Early access, yippie, yeah. Oh yeah. Wat een klote zooi. Ja moeder. Ken je die nog? Ja. Dat is jouw moeder. Ja, je moeder. Ja. Why not? Snapster, snapster, snapster. Hallo. Ja, moeder. And that's what you get. Applebee's net. Ja, kom nou maar. Don't you cry for me, hè. Had dat ook nog een fout? Nee, jong. Why are you not sighing? Even kijken wat. Oh, nee. Niet weer. Oh my god. Deze wil ik niet weer. Niet meer. En daarom zeg ik dit. Ben je rijp voor het gesticht? Ja. Ja, dat is een kleine beetje hiekjes. Doe je met mij mee? Ik zeg elke keer op keer. Ja, dat vind ik niet leuk meer. Ja, werk met mij mee. Daarom vind ik dit een leuk spelletje. Ja, snapste waar ik heen wil. Daarom gaat het zo. Ja, ik heb eigenlijk geen idee. Doe je mee met z'n twee? Want dat is zo, ja. Want dit is, ja, het is. Maar ik weet iets wat jij niet weet. Ja. Ah ja? Oh. Wat is dat dan? Waarom ben jij knettergek? Ik zeg, doe je even mee. Want, ach man, het gaat niet eens zo. Ja jong, kom, ga weg en laat me met rust. Ja jong. Ja, I know. Kom nou maar. Ja, la. Kijk, der wil niet. Der wil niet. Der zegt nein. Kijk, nein, zegt die Bollies. Waarom dat? Nein. Flikker. Are you like it is? Ja, are you like this? Ja, ik ben zo altijd geweest. Is niet erg, ja dat is een beetje giekjes. Kijk, nou zie je ook wat het probleem is. Nou, even daar zit hij er wel tegenaan, daar niet, oké? Miauw. Ja, joh. Kom, ga staan naartoe, man. Kom, ga hier naartoe. Oké. Hoi. Ja, joh.
So we like this. Wow, why not? Oh, dit wil hij dus wel doen. Vuilak! Wat een vuilak-express hier. Nee, dat ga ik tegen mama vertellen. Nee, dat ga ik tegen mama vertellen. Want you are vuilakken. Vuilakken, ja, dat zijn die vuilakken. Ja, dat zijn dus vuilakjes. Daarom zijn hun vuilakken. Bing, bing. Een vuilak ben je niet zomaar. Wing, wing. Vuilak ben je niet zomaar. Daarom ben je een vuilak. Dat ben jij, ja. Je bent een echte vuilak. I am geïrriteerd. Zit dat daar ook los van? Ja, ik zit hier met een issue. Een issue? Ja, doe maar weer zo. I know. How you like this? Ja, ik moet het wel zo doen, want hij wil met die buren niet connecten. Dus in ieder geval niet meer in die hoogte. Daar heeft hij geen zin meer in. Hij zegt, you have too much gebouwd. Dat bepaal ik nog altijd zelf, hè. Nee, lijkt me zo. Oké. Hey, man. Old concrete, snapste. Schiet op, zoom in. Ja. Old concrete, die ook. Die wil ik. Die ook, hè. Ja. Bing, bing, bing. Oh my god, die muziek moet ik echt denk ik wel uit gaan zetten. Nee, jij maakt mij gek, hè. Don't you forget. Ach ja, why not? Want iedereen die is gewoon gek. Ja. Oh my god, dan deze ook maar, hè. Ja, anders ziet dat niet uit. Als je die camera draait, dan zie je alles in een beetje wit. Ja. Kijk. Even kijken wat ik ga doen. Het is wel echt best wel kut, ja, dat het zich niet lekker zo aansluit. Waarom is deze nou zo'n gekke kleur? Is dat door de lichtinval of zo in het spel? Nee. Volgens mij wel. Ja, ik weet dat er nog één is. Kijk deze. Ja, ik ben even een trap over deze clubmuren. Boah, echt, ik ga ook even stoppen. Mina like, hè? Kijk, die lijkt het grijziger als die. En nou weer niet, nu dat de zon zo staat. Maar vanaf deze kant, dit zal wel de schaduweffect zijn. Ik ben gek. Ja, I know. Nee. Ja, ik weet niet. Ja, I don't know, I'm confused. Ja, jong. Bing, bing. Oh, maat, hou op met die shit. Join. You're not like this. Ja, kom nou maar, oké. Oh, gaan we nou die spullen nu zien? Dom spel. Hou je muil. Ja, hou je muil. Kan je misschien je muil houden, alsjeblieft? Ja, hou gewoon je muil. Hou gewoon je muil. Wat is dit dan nou weer? Join!
Ik zeg gewoon maar wat. Design. Architect. Inzooi. Kino. De Dutch Bungalow. Boah ja, maar als mensen beginnen denken ze, oh die is niet duur, 14.000. Ramle, kan ik beginnen. Wordt hier veel gedownload. Je hebt 1, 2, 3, 4, 5, 6, je hebt 7 kamers in principe. En als je wilt kun je die laatste kamer bepaal je wat je daarmee wil doen. Of je laat ze doorlopen die muren, ik kwam daar niet uit. Perfect hoe dat werkte, kom. Zie je mijn creaties staan. Ik heb al 2 downloads op die. Ah toch, leuke guy. The Dutch Bungalow, Timothy Vanderwood. Ah, so that's the Vanderwood man. Dutch Bungalow. Kijk, als je nou naar Run DMD gaat, naar creators. So like this. Hello, that was based on the Dutch Bungalow. Hope you like it. You're welcome. Hello everyone, this house based on the Dutch Bungalow. Hope you like it. You're welcome. The Dutch Bungalow. Well, cool. Oh, dat is toch Dutch, ja, snap. Stel